Heb je het al gezien? Ik gezien, jij gezien. Ik ben zo trots, hè. Wie geeft jou autorisatie om mijn keukentje te betreden en te vervuilen met jouw aanwezigheid? Jongen. Eindelijk wordt mijn vaderland op juiste waarde geschat en met een bijzondere onderscheiding vereerd. Wat? Waar praat jij over, jij raadsnijbootje? Volgende. Mag ik een Afrikaanse burger? Waarom wil iedereen een Afrikaanse burger? Weet je wat lekker zou zijn? Een Judeske burger. Dat zou lekker zijn. Eén momentje, Deska. De burgers zijn net binnengebracht door Ping Ping. Ping Ping? Miss Ping Ping! Hey, burgers, uitpakken. Ling Ling. Ling Ling? Ik niet Ling Ling. Ik heb Ping Ping. Mijn neef is Ling Ling. Hier. Hier, neef, Ling Ling. Wat? Hij nieuwe leverancier. Ik roep ook. Moet jij niet met jouw familie in een container stapeltje gaan liggen? Jullie spleetoogjes en touwhandjes kunnen niet blijven van zaakjes van andermans. En mijn vader zei altijd, al lijkt alsof een aap het meent, het blijft toch een beetje eend. Samen bij. Burgers, doping. Doping? Nee, ik niet doping. Ik heb Ping Ping. Mijn opa, doping. Hier. Dat zou lekker zijn. Een echte Judeske burger. Beter dan die Afrikaanse burger. Want weet je, Judeske burger kan je niet zomaar eten. Die moet je langzaam eten. Zie je het voor je? Je mag het openmaken. Maar je moet het openmaken met je vingers. Gewoon langzaam moet je het langzaam eten. Je moet wel trek hebben, hè. Want Judeske wordt een grote burger. Wordt echt een grote. Zie je het voor je? Je moet het langzaam. Je mag ook kusjes geven. Gewoon kleine, rustige kusjes. Niet bijten, gewoon kleine kusjes. Zie je het voor je? Lekker. Ik weiger mijn leventje in gevaar te brengen met deze Afrikaanse burgertjes. Ik zeg, stuur al die Afrikaanse burgertjes terug naar Angola, die Capri-panda's. Maar Rajesh, jij bent zelf zwart. Waar haal jij brutaliteit vandaan? Hoe vaak moet ik jou uitleggen? Ik ben Hindustan en wij Hindustanen zijn niet zwart. Wij zijn donkerwit. Hey, Pang Pang, burgers. Pang Pang. Ik heb Ping Ping. Mijn mama heet Pang Pang. Maar Pang Pang. Als je me eet, als je me goed eet,